Oksijenlerim kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü sanatçımızın ismi Arpad Szombathely. Kendisi Macar asıllı ve bugün bize atölyesini gösterecek ve çalışması hakkında bilgiler verecek. Ja, Arpad, bedankt dat we hier mochten komen en jou mochten interviewen. Ja, dit vond ik wel een interessant werk om hiermee te beginnen. Ja, dat is wederzijds inderdaad, want het is het leven, jij en ik, zo, dus de mensen om me heen waar ik mee verbonden ben, ja, dat voel ik zo bij jou dus ook, als collega, en dat je initiatief hebt genomen. Nou ja, dat vind ik toch iets bijzonders, want het gaat niet alleen om de kunst, maar de kunst in het leven, als levenskunst, een doel wat jouw identiteit geeft. Heeft dat nog een betekenis? Ja, het is voor mij altijd al geïnspireerd, zeg maar, dat immateriële aspect, zeg maar, in de beeldende kunst, zeg maar, van je uiting, je belevingswereld, proberen een reflectie weer te geven. En dus bij mij is het eigenlijk steeds meer kunstmatig licht daardoor heb ik toegepast. Ik zie aan de rechterkant ook weer ja, wat is het? Een lichtobject, sculptuur. Hoe noem je het zelf? Ja, een soort lichtsculptuur. Maar in feite heb ik over jij en ik en het leven, de samenleving. En dat is dan wel weer iets, een soort reflectie van wat lees je daar? Oké? Of ik oké? Eigenlijk mijn inspiratie was zo van hoe geef ik daar een vorm en link hier met elkaar te maken dat jij en ik eigenlijk dat ik-cultuur, wat heel erg aanwezig is, vooral de laatste jaren dat in de geïndividualiseerde samenleving, dat het alsmaar om de persoon zelf gaat en dat verbonden gevoel, dat gezamenlijk staat, dat is raakt het meer op de achtergrond. Aslında bu çalışmasında yeğenik yani sen ve ben toplumdaki gitgide artan bireciliği vurguluyor. Hoe heet dit werk eigenlijk? Waar gaat dit over? Ja, het is benoemd naar een soort Hongaarse orchideeachtige bloem. De inspiratie was eerlijk gezegd dat met industriële materialen en de natuur een beetje koppelen. Arpad, we weten dat je ook toegepaste werken maakt. Op de grond zien wij allerlei schetsen. Misschien wil je iets daarover vertellen? Ja, dit zijn inderdaad ontwerpen die al uitgevoerd zijn. Dit ontwerp, dat is eigenlijk een hanglamp met verschillende lagen. Het is inmiddels uitgevoerd. Dat is inderdaad meer toegepast werk, wat een designwerk. Daar maak ik ook gebruik van mijn materialen, wat ik vaak gebruik. Plexiglas en kunstmatig licht of ledlicht. Maar dat is dus ook een tak uiteraard van beeldende kunst. Wat is nou de vrijheid in het maken van toegepaste werk? Dat vind ik wel een hele goede vraag, want dat is dan ook wel een keuze. Of je dat überhaupt wil aandurven, want dan ben je heel erg gebonden naar de wensen van een opdrachtgever en het doel wat het moet worden. In dit geval, het is een functionele design hanglamp. Dat brengt toch wat complicaties met zich mee. Ook van technische inzicht, kennis, naar de uitvoering. Dan ben je eigenlijk heel erg beperkt in je kunsttoepassingen. Bij een vrij kunstwerk, een lichtobject, dan ben je ook wel gebonden aan een aantal technische zaken, maar toch heb je de expressie, de vrijheid om bij uit te voeren.
hier op de grond zie ik een schilderij. Ja, van dat schilderij ben je geïnspireerd. Ja. En wat is je vervolgstap geweest eigenlijk? Ja, het was een gemoedstoestand, een momentopname. Het expres uit emotie gewoon iets proberen met verf weer te geven wat ik met mijn andere materialen doe. En op een gegeven moment waren de kleinkinderen daar, die zaten ook te klidderen met verf. En toen dacht ik, nou, dat ga ik toch ook, dat ga ik ook proberen zo. En een gevoel van een moment, een emotioneel moment van je bestaan. Het was tijdens mijn herstel van mijn ernstige ziekteperiode. Daarna kreeg ik een gemoedstoestand en toen had ik zoiets van, wat betekent eigenlijk je leven, dat je leeft? Wat is dat nou zo? Ineens ben je 65 of 70, je hele leven achter de rug en ineens als een adem of een zucht, ineens je leven, nou ja, voorbij zeg maar, in een enorme vaart. Nou en dat moment, toen dacht ik moet dat uitbeelden, hoe doe ik dat? Gewoon als een zo enorme veeg, en een lange adem en, nou ja, ik leef nog. Van je afvegen, zeg maar. Ja, het is een combinatie van durf en gemoedstoestand en het is gelukt. Maar als je dan het leven, in je leven zo geconfronteerd wordt door het eindigheid, wat mij overkomen is, al 2 keer zeg maar, dan relativeer je heel erg en ja, dan word je wat sceptisch en zo en vragen of zo. En die vragen, die stelt iedere mens. En toen dacht ik, nou oké, maar nu moet ik datzelfde dan een keer, in die periode is ook gebeurd, met mijn eigen materiaal uitbeelden. En dat is eigenlijk, dit werkstuk is het product daarvan. Ik weet natuurlijk ook dat je een doopvond hebt gemaakt voor moeder Teresa Kerk. Maar moeder Teresa Kerk is afgebrand. En wat betekent dat voor jou als kunstenaar? Ja, toen wij het hoorden, dus eigenlijk, hebben ze ons een paar uur later gelijk opgebouwd. En nou, dat vond ik al op zich sympathie gebaren, omdat mensen hadden gelijk het idee van, nou, die kunstenaars, echtpaar, die moeten we bellen, maar dat is zo een gebeuren. Niet alleen voor gemeenschap en voor kerkgangers allemaal zo en als zodanig, maar ook voor de mensen. We hebben daar onze levenswerken eigenlijk mogen installeren als een soort gebruiksvoorwerpen. Ja, en dan gebeurt dan zoiets. Nou, wat betekent dat? Ja, het is zo enorm verlies geweest dat ik eigenlijk nooit helemaal overeenkomt. Want ik heb altijd zo bedacht, goh, je wil altijd iets achterlaten als je niet meer bent. En toen dacht ik, nou, als je ooit zoiets mij overkomt, het overkomt je wellicht maar 1 keer in je leven dat je een doopvond mag ontwerpen en uitvoeren. Ja, welke jaartal heb je de doopvond gemaakt, Arpad? Ja, dat was rond 2007. Het was het geluk kon niet op. Maar toen dacht ik, nou, wie overkomt nou een kunstenaar die in deze tijd toen al, dat je nog een doopvond kan maken voor een kerk. Nou, ik vond dat zo fascinerend, het idee al. En de samenwerking ook. En ik had de vrijheid om daar een beetje mee in gang te gaan. En toen dacht ik, nou, dat doopvond moet dat helemaal van transparant materiaal zijn. Als een soort baarmoedervlies of zo. Hè. Ja, dat stukje met een zo'n kom, dat heeft toch een beetje het idee van een soort baarmoederkom.
waar het kindje erin ligt. En het is uitgevoerd en het is prachtig. En ja, dus het verlies dat het nou gewoon niet meer is. Alleen is dan één klein klompje wat overgebleven. En is inderdaad daadwerkelijk een stukje plastic. Dat heeft me zo pijn gedaan, want ik had altijd het hoop dat ik iets achterlaat. Niet alleen voor mezelf, voor mijn eigen gevoel, maar voor de samenleving, voor de gemeenschap. Waar ik altijd heb gewoond en terechtgekomen na het verlaten van mijn geboorteland. Dus is voor mij eigenlijk een onherstelbaar verlies, kan ik bijna zeggen. Ja. Ben je zelf ook gelovig? Ja, toen ik mijn vrouw leerde kennen, dat was haar eerste vraag. Ja, ben je gelovig? Ja, toen zei ik, ja, ik ben katholiek. Maar dat is in Hongarije bijna iedereen. Dus dat zegt niet zoveel over geloof. Maar dat was meer zo van, niet het geloof. Dat, Het moeten. Mag ik dat zo zeggen? Ja, ja. Want je bent ook spiritueel bezig in je werk, over geloof. Je hebt een kunstwerk gemaakt voor een kerk. Wat betekent om kunstenaar te zijn die een kunstwerk heeft gemaakt voor de kerk? Ja. Wat betekent dat voor jou als kunstenaar? Vind ik ook een hele goede vraag. Dat heeft me altijd in een spagaat geplaatst. Zo. Kunstenaars zijn, zeg maar, de kunstenaren die zijn land verlaat en voor een nieuwe toekomst is helemaal bevlogen van een idealen wat ik altijd had. Alles achterlaten om jezelf te ontwikkelen, wat ik daar moeilijk en niet eigenlijk kon. En dat het dan in een nieuw vaderland, kan ik maar zo zeggen, en een nieuw leven opbouwen. En in deze richting, nou dat is daar heel wat vooraf afgegaan. En dat ideaal is maar gedeeltelijk iets van terechtgekomen, omdat bepaalde kunsttoepassingen, die kwamen gewoon op mijn pad. Net als zeg maar toegepast of religieus kunst, kan je misschien zeggen. En ja, dat heeft mij ook wel goede dingen gebracht. Net als de doopvond, wat uiteindelijk niet meer bestaat en zo. Maar andere werkstukken, net als in de Lambertus basiliek, de panelen wat ik gemaakt heb. Maar dat heeft wel deze tak van een kunsttoepassing. Het is wel iets anders wat je meestal uit vrijheid kunstwerken maakt, hoe ik nu werk of zo. Het is een heel andere richting en je wordt daarmee ook een beetje bestempeld. Maar bedoel je dan dat je dan daardoor minder vrije opdrachten krijgt? Ja, ik had het gevoel dat daardoor je wordt een bepaalde manier niet op zijspoor, maar wordt ergens in het grote beeldende kunst gebeuren, wel in een aparte hokje of vakje gezet. Ja, Arpad, kun jij mij vertellen wat betekent kunst? Waarom is het zo belangrijk om kunst te maken? Ja, dus voor mij was laat ik zo zeggen, voor mij was dat zo van, het gaf mij een bepaalde soort identiteit. Voor mij was het in de gelegenheid ben ik gesteld, of ik heb zelf naar gezocht, om daarmee bezig te mogen gaan. Iets van mijn wereld van binnen, wat mij heel erg aanwezig is, op deze manier, zeg maar, bepaalde materialen, daar vorm te geven. Wat drijft jou om kunst te maken? Iets proberen, ja, iets scheppen, dat ultieme beeld proberen weer te geven
wat, wat diep in de mens zit, je ziel.